Gregory Sedok, we gaan het met jou hebben over de Olympische Spelen. De eerste vraag is altijd aan de sporters die na deze tune komen. Weet je al wanneer je op moet treden? Ja, dat weet ik. Dat is 7 augustus en hopelijk ook 8 augustus. Ja. Maar jij weet nog helemaal niet of je daar naartoe mag en daar kan staan op 7 augustus. Nee, klopt. Op dit moment nog niet. Maar vanaf 22 juni natuurlijk weer wel. Dan mag ik weer wedstrijden lopen. Want we moeten even uitleggen wat er gebeurd is. Je bent als sporter ben je verplicht met regelmaat te laten weten waar je bent, hè? Dat klopt, elke dag. De whereabouts. Dat klopt. Dat heb jij niet gedaan? Ik heb ze niet juist aangeleverd, dat klopt. Nee. Ja. Nee. En dan, je moet ook inderdaad, je geeft een uur aan waar je sowieso aanwezig moet zijn. Dat is bij mij 3 keer misgegaan binnen 1,5 jaar. Ja? Dat is om ze in staat te stellen eventueel jou op doping te controleren. Ja, Dat is de reden waarom je beschikbaar moet zijn. Waarom Dat gaat dat klopt. mis bij jou? Ben jij een sloddervos? Nou, misschien ook wel. Maar, Heb je een elektronische nee, agenda maar goed, waarbij je het de is, techniek niet beheerst? Nee, dat is nu is er een whereabout app, dus dat gaat allemaal hartstikke goed. Maar toen ging het niet goed en toen heb je een persconferentie gegeven waarin je je Ja. bitterheid toonde. Laten we even kijken. Ja. Het voelt zo onrechtvaardig, omdat ik weet dat ik niks verkeerd heb gedaan. Alleen dat ik slordig ben geweest, sterker nog vergeetachtig ben geweest, van misschien wel niet scherp genoeg ben geweest. En als je daardoor zo zwaar wordt gestraft, heb je zoiets van, hoe kan dat? Dus het is meer ongeloof. En ja, dan krijg je ineens een linkse hoek die niet aan ziet komen. Er is niets gevonden bij jou hè, aan dopingmateriaal of zo. Nee, het dat gaat is alleen maar ook, om dat je niet op tijd administratief. was. Is dit overigens iets wat veel gebeurt in jouw sport, horen lopen? Doping? Nou, in de atletiek. In de atletieksport natuurlijk zijn er wel gevallen. Maar met hordenlopen wil ik niet gelijk zeggen van hartstikke veel. Dat wil ik niet gelijk zeggen. Maar goed, dat is nu ook absoluut niet aan de orde. Het gaat om de whereabouts. Ja. En inderdaad, er worden veel atleten geschorst door whereabout-fouten. Een whereabout is bijvoorbeeld dat je zegt, ik zit vanavond bij Paul Witteman, of niet? Bijvoorbeeld, ja. En dan kan je niet bij de Wereldrijd door gaan zitten, dat snap je zelf ook. Alleen als het in hetzelfde gebouw zit, dan wel. Dat zou dus nu nog kunnen. Maar was jij in een heel ander land? Of? Nee, het is natuurlijk al breed uitgemeten. 1 keer was ik 10 minuten te laat. Zat ik in de file. Alleen... 10 minuten te laat? Ja, dat klopt. En dat was al... Dan staat hij voor je deur. En als je dan 10 minuten te laat bent, dan is hij al weg. En dan heb je dus de pech. Maar goed, dat is dan mijn fout. Maar goed, je kan ook even bellen en zeggen, ik kom eraan, ik sta in de file. Nee, dat mag niet. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Nee. En op dat moment hadden we dus ook nog geen whereabout-app. Dus had ik ook niet in de auto even kunnen wijzigen dat ik een uurtje later bijvoorbeeld... Dat was 1 keer, 10 minuten later. Maar Ja, in dat totaal klopt. ging het om 3 overtredingen. Ja, dat klopt. 1 keer is niet juist aangeleverd omdat ik niet precies wist hoe ik het moet invullen. Omdat ik dus mijn nacht niet juist had. Dus omdat je de dag niet afsluit. Dan betekent dat dus dat je dat systeem dus niet goed invult. Voor iemand die dat soort dingen begaat, heb je eigenlijk nog een vrij hoge functie in het leger gekregen. Ja, moet je nagaan. Nou, blijkbaar hebben ze dus zoveel Zal de vertrouwen in Taliban me. daarover tijdig waarschuwen? Ja, ze hebben vertrouwen in me met het leger. Dus nee, maar goed. En feit is dat ik de 3e keer was ik een wedstrijd aan het lopen. Dus Je was in de wedstrijd aan het lopen. ja, dat is laten we zeggen, als ik niet die wedstrijd had gelopen, dan had ik nooit die mistest gehad. Het is toch absurd, of niet? Nee, het is niet absurd. Het Jawel. feit, Je bent een wedstrijd aan het lopen en daardoor kon je... En dat wisten ze niet. Het is heel raar. Maar goed, daar ben ik ook heel boos over geweest. De wedstrijd was overigens live op tv. Ik ben daar 3e geweest. Maar volgens mij staat whereabouts ook aan waar je moet zijn. Maar dat doet er niet toe. Het gaat erom dat ik dat juist moet invullen. En dat heb ik niet gedaan. Oké, Dus. genoeg door het stof nu. Ja. Je zei, het was live op tv. Wij hebben in ieder geval wat beelden van jou. We gaan het hebben over de sporter. En we gaan kijken naar jou als sporter. Oké. Gregory Sedok is nu nog de regerend Europees indoorkampioen, maar zijn titel staat op het spel. En het is te zien, hij is zenuwachtig. En hij heeft een superstart, razendsnel. Sedok, Gregory Sedok gaat goed, tweede. En dan Sedok. Hij moet optimaal presteren. Ja, en Sedok heeft een goede start. Sedok gaat goed. De laatste meters zijn nog best aardig. Het is net niet voldoende. Sedok, superstart. Zo, Sedok. Nou, goud voor Sedok.
Ja, Gregory, je bent tot juni geschorst, als ik het goed heb. 22 juni. Ja, daarna moet je nog proberen je in staat te stellen om een ticket naar Londen te krijgen. Dat klopt. Wat is er nu anders dan wanneer je niet geschorst was? Want je kunt gewoon trainen en je kunt je voorbereiden... en je kunt zorgen dat je in topconditie komt, of niet? Verschilt dat? Ja, dat scheelt wel. Er wordt ineens heel veel van je afgenomen. Nou, een kleine opsomming. Je mag niet bij je eigen coach trainen. Ik was gewend om 5 à 6 dagen in de week op Papendal bijvoorbeeld te trainen... op ons Nationaal Trainingscentrum. Dat mag niet. Eigenlijk mag je heel weinig. Dus wat is nou het verschil? Het verschil is dat ik altijd een fulltime coach, fysio, noem maar op, naast me heb. 6 dagen in de week. En nu niet. Dat betekent dus dat ik 's avonds ergens tussen 7 en 9 op de atletiekbaan aan het trainen ben. In mijn eentje. En daar moet je het eigenlijk mee doen. En dat is het grote verschil. En maakt het ook nog uit of je vaker kan trainen? Ik bedoel, je bent nu bij het leger, merk ik. Ja. En daarna moet je trainen. Ik bedoel, hoe ziet je dag eruit? Nou, een dagverdeling. Ik ga 's ochtends naar het werk. Dat is het leger dus? Ja, klopt, bij de landmacht. En dan ga ik naar het werk en een uurtje of 4:30 ga ik naar de eetzaal, ga ik eten. Heb je iets gedaan tussen 9 en 4:30 dan? Of zeg je van ja... Nou, dan vaak staren naar mijn computer, koffie drinken. Nee, maar goed. Je werkboutje invullen. Werkboutje invullen. Nee, goed. Het feit is dat wij organiseren sportevenementen, defensiebreed. Dus daar zijn we hartstikke druk mee. Maar om 5 uur rijd ik dan naar Amsterdam. En om 7 uur sta ik op de baan. En om 9 uur gaat het licht uit. Dus ik moet wel haasten. 2 uur? Je kan maar 2 uur trainen per dag? Nou, ik kan, maar dan kan ik op de baan, ja. En dan doe ik snel mijn training binnen 2 uur. En je kunt niet bij Defensie, daar hebben ze niet ook ergens een baan dat je denkt, daar kan ik ook nog een beetje lopen? Dat hebben ze zeker, maar op dat moment ben ik aan het werk. Ja, maar ze zijn natuurlijk hartstikke trots op je. Dus ze willen natuurlijk ook gewoon dat je het straks haalt en dat je in ieder geval naar Londen kan. Ja, natuurlijk. Maar ik moet trainen op een atletiekbaan. En op asfalt krijg je natuurlijk alleen maar blessures. Ik heb hordes nodig. Ja. Dus ik train bij mij op de club. En daar moet ik het mee doen. Waar ben jij goed in? Hardlopen. Ja, kijk, ik ben mentaal heel erg sterk. En daarom heb ik ook gezegd na de schorsing van ik stop er niet mee, mij krijgen ze niet klein. Ik ben mentaal heel erg sterk. En daar ligt mijn kracht. Maar het zou ook wel handig zijn als je heel hard liep over die hordes. Ja. Dat klopt. Als we het over techniek gaan hebben en snelheid, dan ben ik een hele goede starter. We hebben net het beeld gezien. Ik ben Europees kampioen indoor, vice-Europees kampioen indoor. En het is maar 60 meter, dus je moet heel, heel snel, explosief zijn. Maar voor de Olympische Spelen is het 110, toch? Dat ook, ja. Sorry? In Londen is het 110, toch? Dan is het 110 meter, ja. Dus, maar mijn sterkste punt is wel de start en mijn snelheid. Als je nou een trainer mist, hè, ja, dat is misschien stom, maar wat kan die dan tegen jou zeggen wat hij dus nu niet zegt? Want hoor je dan steeds weer nieuwe dingen? Dat je denkt, verdorie... We zijn bezig met voetplaatsingen. We zijn bezig met hoe ga je over de horde. Je lichaamszwaartepunt over de horde. Maar hoe zie je eruit? Ben je moe of ben je niet moe? Doe je te veel of doe je niet te veel? En je kan wel een schema krijgen. Maar als je hartstikke moe bent of hard gewerkt of de dames hebt gehad op school... dan hoor je eigenlijk wat minder te doen dan... En kun je dan toch niet met die trainer vragen van... joh, kom maar af en toe even kijken om te kijken of ik het goed doe? Nee, dat mag niet. Mijn coach, zij geeft training op Papendal. Nou, daar mag ik natuurlijk niet komen. En daar geeft ze fulltime training. Dus dat gaat. En zij mag ook niet even kijken omdat ze... Ik bedoel, je bent de belangrijkste hordenloper die we hebben. Nou ja, laten we zeggen... ik zorg gewoon dat mijn zaken goed zijn geregeld. Ik train heel veel in Amerika. Ik vertrek over 3 weken weer terug naar Amerika. En ik zorg dat ik daar mijn trainingen doe. En op die manier probeer ik het een beetje op te lossen. Hoe oud ben jij, Gregory? Moeten we dat echt... Zeg toch geen vrouw? Nee, ik ben 30 jaar. Ja, en dat is je laatste kans, toch? Nee, zeker niet, want ik wil nog 4 jaar door. En na de Olympische Spelen van Rio, dan gaan we eens bekijken wat we gaan doen. Nou, laten we hopen dat je zover komt. Wanneer weet je dat eigenlijk, of je dat ticket hebt gehaald met je tijd? Tussen 24 juni en 8 juli. Dan moet ik mij dus kwalificeren. Heel veel sterkte.